Ik ben Paula de Haas. Ik ben geboren op 24 september 1927 in Weltevrede. Dat is een voorplaats van Batavia in het voormalige Nederlands-Indië. En ik ben de jongste van 8 kinderen. En mijn oudste broer, die is 21 jaar ouder dan ik. En hij studeerde toen ik geboren werd. En hij heeft met een vriend van hem en mijn vader heeft hij mij aangegeven bij de burgerlijke stand. En hij heeft ook mijn naam uitgezocht. Hij zegt, nou, we noemen haar Pauline Maria. En dan noemen we haar Pautje. Nou, zo is het gebeurd. Ik wil ook graag wat weten over jouw woonomstandigheden. Kan je iets vertellen over je huis? Hoe het eruit zag? In Indonesië? Ja. Wij woonden in de Leonielaan. Dat is een bekende grote laan in Weltevrede. Ik weet er niet zo gek veel van. Ik weet wel, het is zo'n ouderwets huis, hè, met een open voorgalerij, met kamers die daarop aansloten. En toen zijn we verhuisd naar de Matramanlaan. En toen ik 4 jaar was, is mijn vader gepensioneerd. En toen zijn wij naar Malang vertrokken. En dat is eigenlijk de plaats waar ik ben grootgebracht. Want ik was 4 toen we in Malen kwamen. Dus heel de schooltijd heb ik daar doorgebracht. En het huis, dat heeft mijn vader dus door een architect laten ontwerpen. En ook neergezet. Het enige was wat we dus weg hebben gelaten is een garage. En dan was hij, nou, we nemen toch geen auto en we nemen nooit een auto. Dus daar maken we een paviljoentje van. En toen mijn vader dus gepensioneerd was, waren er 4 kinderen die nog naar school moesten. Mijn broer Pieter en een broer Tom, en die zaten dus in dat paviljoen, zou ik maar zeggen. En dan mijn vader en mijn moeder, en dan nog een zus die 2 jaar ouder is, Suze en ik. En ik heb alleen maar hele goede herinneringen aan Malang en aan dat huis. En kan je eens precies beschrijven hoe dat huis eruit zag? Ja hoor. Als je dus, het was dus een nieuwe wijk in Malang. En het was een, de Bergenbuurt noemden ze dat. Hè? En wij woonden dus in het Ungaranpark. En als je dus binnenkwam, dan kwam je eerst, had je dus een tuin, zo'n lange tuin. En als je binnenkwam had je een platje, waar je dus altijd 's middags thee zat te drinken. En dan eigenlijk 4 kamers. Je kwam in de zitkamer, daar achter de eetkamer. Naast de zitkamer was een slaapkamer. En naast de eetkamer was ook een slaapkamer. En dan kwam er dus een gang, een L-vorm. Je had dus een kleine kamer. Dat kon als logeerkamer gebruikt worden. Er was een keukentje. En dan was er nog een soort goedang, waar dus van alles in opgeborgen werd. En dan de natte plek, dus een wc en een badkamer. En dan een paviljoen. En achter dat paviljoen, daar was het wc van de bedienden eigenlijk, een open wc. Met daarnaast een put, een waterput met een bron. En die put bleek naar de hand erg belangrijk voor ons. En dan was er een klein, ja, afgesloten gedeelte waar dus een van de bedienden altijd sliep. En mijn moeder, die voelde niks voor die dichte keuken, dus die wilde altijd buiten koken. Dus toen werd er een afdakje gemaakt naast de put en daar kookte ze dan. En tegenover de kamer van de bediende, zou ik maar zeggen, was een klein driehoekig kamertje waar ik altijd zat te lezen. Dat was dus mijn plek. En dat was altijd heel, heel lekker koel. Cool. Het was buiten. En dat wisten ze altijd. Als ze van, waar is Paula? Nou, daar. Hè? Hoefden ze verder nooit te zoeken. Die zat altijd daar te lezen. En het was gewoon plezierig. Omdat er mijn ouders waren dan geen jong gezin. Maar de anderen waren allemaal jonge gezinnen met veel kinderen. Dus er altijd had je vriendjes en vriendinnetjes om mee te spelen. Dat was wel erg leuk, hoor.
En dan 5 minuten lopen van de school af. En van de Kali af. Want de rivier die liep langs onze school. Dus nou ja, wat is leuker dan in de Kali spelen. Hè? Ja. Wat was jouw vader voor een man? Ja, mijn vader was een hele, eigenlijk een vreselijke aardige man, die soms verschrikkelijke driftbuien had. En, maar het bleek naar de hand, omdat hij een veel te hoge bloeddruk had en last had van zijn hart. Maar ik heb altijd erg goed met mijn vader kunnen opschieten. We hadden dezelfde gevoel voor humor. Want we zaten dus aan tafel te eten en dan zat ik altijd tegenover mijn broer Pieter. En Pieter, die kon nooit zijn benen stil houden. Dus die schopte altijd, hè. Nou, pa zat daar, ma zat daar en ze zaten tegenover elkaar. En dan zei ik, pa, Pieter schopt mij. En dan kijkt hij me aan en zei hij, zo, en kan jij daar niet tegen? Nou, dat is een soort humor van mijn vader, weet je wel. Ja, nou, dat was klaar. Zo van, niet zeuren. Hij zei dan niet zeuren of zo, maar zo, dan kan je daar niet tegen. En hoe was de relatie met je moeder? Nou, mijn moeder had de broek aan, hoor. Die liep in sarong en kabaya, maar die had duidelijk de broek aan. En alles gebeurde precies zoals zij het wilde. Maar je kon toch ook wel met haar praten. Vooral toen wij dus groter werden, luisterde ze toch ook wel naar ons. Maar het was een hele intelligente vrouw. Mag ik iets over mijn moeder vertellen? Want het is een, toch wel belangrijk ook in het geheel. Mijn moeder is heet Kaima. En ze is opgevoed als Indonesische, als Javaanse in de kampong. Haar moeder werkte bij een apteker, iemand die bij de apteek werkte. Zoals het wel vaker gebeurde in die koloniale tijd, werden die bedienden gewoon gepakt, hè, door de baas. Dus zij raakte zwanger van die man. En die man wilde dat kind wel echten, maar toen zei haar familie, moet je nooit doen. Nooit het kind laten echten, want dan raak je het kwijt. Straks gaat hij naar Holland en dan ben je dat kind kwijt. Dus toen heeft ze ervoor gekozen om het kind als te laten beschouwen als van mijn vader, van haar man en van haar. En mijn moeder, en dat kan je ook duidelijk zien, ik zal straks kijken of ik een foto van haar heb, die ziet er gewoon uit als een Indische dame. Hè? Dus helemaal geen niet-Javaans of zo. Maar ze heeft er altijd een beetje last van gehad, omdat zij zich als gemengd bloedige, zal ik maar zeggen, zich nog altijd beter voelde dan de rest, hè? Maar de rest beschouwde haar gewoon als, hè? Ze leerde ook niet lezen of schrijven of zo. En dat heeft ze altijd heel erg gevonden. Ze was heel slim. Erg veel gevoel voor talen. Sprak als er iemand, ze sprak Madurees. Ja, in Surabaya moet je dat wel kunnen. Met Madura zo vlakbij. Maar ze sprak Madurees, ze sprak Javaans, ze sprak Maleis, ze sprak Nederlands. Ik zeg altijd van, als ik zo Nederlands, zo Frans spreek, als mijn moeder vroeger Nederlands. Nou ja, hè. Maar ze heeft er altijd last van gehad dat ze, nooit erkend is als Europeaan, zou ik maar zeggen. Maar ze wist de hele boel toch heel goed te regeren. En omdat zij zelf nooit heeft leren lezen en schrijven, was het voor haar belangrijk dat de kinderen konden studeren wat ze wilden. En dat konden wij ook. En wat had jouw vader voor opleiding? Mijn vader die komt uit de Molukken. En daar is voor de jongens nooit veel te verhapstukken. Dus als ze 18 waren, dan tekenden ze voor het KNIL, hè, het Koninklijk Nederlands Indisch Leger. En dan kregen ze daar geld voor en dan gingen ze naar Java. En dan dienden ze hun contract uit. Ik geloof dat het een jaar of 6 was. En dan konden ze een andere baan zoeken. Dat heeft mijn vader ook gedaan. Die is met veel omwegen terechtgekomen bij de posterijen. En die heeft dus op een PTT-kantoor gewerkt. En dat verdiende hij dus vrij behoorlijk.
Want wij hadden het altijd goed, nergens gebrek aan. Je zegt dat je een leuke jeugd hebt gehad. En met wie ging je om? Gingen jullie om? Nou, ik heb dus een Suze, mijn zusje, of mijn zus dan. Dat was niet alleen maar een zus, maar was ook een maatje. Hè? Dus het was altijd vreselijk gezellig. En dan die twee broers. Van die twee broers was Tom altijd degene die naar buiten ging en zich niet bemoeide met de familie. Maar Pieter, dat was altijd degene die zich over ons ontfermde. Om een voorbeeld te geven. Hij kwam een keer, ik geloof dat hij in dienst was. Hij was een stukje ouder dan wij. Hij zei van, Gut, kunnen jullie nog niet eens fietsen? Nee, zeiden we. Moeten wij nou leren fietsen? Ja, er wordt vanmiddag niet geslapen, er wordt gefietst. En hij heeft dus achter ons aanlopend, heeft hij ons bijvoorbeeld leren fietsen. Ik bedoel, zo'n broer was dat. En allerlei kinderen in de buurt, en dat was verschrikkelijk gezellig. En wat we dus ook deden is, waar wij woonden, waren we omringd door bergen. Hè? Weet je, keek op de Smeru, op de Kawi, op de Arjuno. Maar er waren ook lagere heuvels. En dan gingen we dus met z'n allen, zo'n hele straat, ging dan zo'n heuvel beklimmen. En dat was vreselijk gezellig. Dus we deden van allerlei met elkaar eigenlijk. En we hadden een familie Floor en naast ons, en daar waren geloof ik, ook iets van 6 of 8 kinderen. En die hadden die hadden van allerlei grappige dingen. Die waren vreselijk katholiek. En daar hebben we ook erg veel plezier mee gehad, want ze moesten altijd naar de kerk en zo. Er was altijd Boy Floor, die zei van, ik heb geen zin hoor in die kerk. Ik zei, joh, je moet toch strakjes, vraagt die moeder van, en waar hebben we gezeten? Ik zei, nou, gaan we toch even kijken van, oh, daar zit ma, daar zit pa, die zit daar, al. En weg, hè? Nou, en dan weer van alles doen. Maar ook bijvoorbeeld met z'n allen de suikerriettuinen in, hè? Suikerriet snijden en al zulke soort dingen meer. Dus echt een leven van lekker buiten zijn en doen. En wat je dus wel meer hoort over Indische jeugd. 'S middags tussen 2 en 4 was de wereld van jou. Want de ouders sliepen, er waren geen volwassenen te bekennen. Dus je kon van alles doen als je maar zorgde dat je om 4 uur gewassen en gekleed netjes thuis was. Hè? En dan werd er nooit gecontroleerd wat je intussen gedaan had. Hè? Nee, ik heb altijd een hele plezierige jeugd gehad, ja. En gingen jullie ook om met Inlandse kinderen, of met Hollandse kinderen, Indische kinderen? Met Hollandse kinderen, voor zover wij ze leren kennen op school. Maar ik zat op een christelijke lagere school. En met een Friese hoofdonderwijzer, een prima hoofdonderwijzer, meneer Lootsma. En die, dat was een vrij dure school. Mijn vader moest daar natuurlijk ook schoolgeld voor betalen. En daar zaten geen Indonesische kinderen op. Dus alleen maar Europese kinderen. En wij kenden, nou, ik ging het meest om met de andere Indische kinderen eigenlijk uit de buurt en van school. Dus jullie hadden ook eigenlijk geen financiële problemen als je vader zo'n school kon betalen? Nee. En jouw schooltijd, want wat voor scholen heb je gedaan? We hebben dus eerst, heb ik op een, die christelijke lagere school van meneer Lootsma. Dat was een ontzettende leuke school. En daarna ben ik naar de HBS gegaan. We hadden dus in Malang een HBS. En daar zat ik in de tweede klas, het begin van de tweede klas. Toen in 1941, toen de Japanse bezetting begon. Dus, maar Malang was zo plezierig. Omdat je daar ontzettend veel mogelijkheden had. Hè? Dus Pieter, die kon niet zo goed leren. Er was ook een tuinbouwschool bijvoorbeeld. Hè? Dus Pieter is naar de tuinbouwschool gegaan. Tom, die ging naar de MULO. Meer uitgebreide lager onderwijs. Nou, Suze en ik zaten op de HBS. Hè? Maar toen Tom dus de kant van de handel inbouw, toen ging hij naar Batavia. En daar had je dus een middelbare handelsschool waar hij dus naar de hand op gezeten heeft. Je zei dat in 1941 de oorlog begon. Kan je nog herinneren hoe
hoe precies die oorlog begon? Kan je je de dag herinneren, hoe die verliep? Niet precies hoe het begon, maar ik, wat wel indruk heeft gemaakt, dat de gouverneur-generaal, kan ik niet zo goed op zijn naam komen, maar die hield dus een voor de radio, dus de verklaring dat Nederland, Nederlands-Indië, Japan de oorlog had verklaard. En nou ja, dat we ons niet ongerust hoefden te maken, want we werden goed beschermd. Nou, we hebben wel gemerkt van hoe goed beschermd, hè? Ja. Maar daarna veranderde er ontzettend veel, want ons HBS stond vlakbij het station. En heel die buurt moest vrijgemaakt worden. Dus die hele school werd verplaatst over allerlei andere scholen en gewone huizen die leeg stonden. En dan ging je soms wel naar school en soms niet naar school. Dus vanaf, ik zal maar zeggen, na de kerstvakantie in december 1941, veranderde het eigenlijk helemaal. Dus het was allemaal erg onrustig. Ja, en toen ze dus echt binnenkwamen, toen hield sowieso alles op. Kan je nog herinneren dat ze binnenkwamen? Ja. Ik weet wel dat ze op een gegeven ogenblik werd dus bekend dat ze maandenlang binnen zou komen. En dat er heel veel, vooral Indonesiërs, maar ook andere mensen, stonden te kijken van hoe komen ze, wie zijn dat nou en hoe komen ze nou binnen? He, op die kleine fietsen van hun. Kleine mensen met die, het leger grijs met die wapperende hoeden. Maar wij mochten beslist de deur niet uit. En naar de hand heb ik een filmpje gezien van hoe dat gebeurde. De mensen dus aan de kant van de weg. In het centrum zaten te juichen zo van Japanners. En dat herinner ik me, dat ik dus naar de hand hoorde ook van de bedienden die wel waren wezen kijken en die het van anderen gehoord hadden van hoe dat ging. Herinner je nog hoe jullie leefden tijdens de oorlog? Ja, dat vergeet je eigenlijk niet meer. We zaten dus, mijn vader, mijn moeder en de vier kinderen, in dat huis. En mijn broer Pieter, die had getekend voor het leger. En op de een of andere manier zat hij in Zuid-Sumatra, werd overgeplaatst naar Java. En het was zo, ze wisten helemaal niet meer hoe dat zat en waar de Jappen vandaan kwamen. En er waren bombardementen. En dat hij is gewoon naar huis gegaan. Dus op een gegeven ogenblik kwam Pieter thuis. Even later, Thomas zat bij de marine. En toen zeiden ze bij de marine van, moet als overgeven, dus kijk maar waar je naartoe gaat. Toen heeft hij met een vriend, Fred Rangel, kreeg hij van een of ander officier een auto. En die zei, hier heb je die auto. Ik weet niet wat ik ga doen, maar kijk maar wat jullie met die auto doen. Toen zijn ze met die auto van Surabaya naar Malang vertrokken. Ergens halverwege hebben ze die auto gedumpt, ik weet niet waar. Toen is Tom ook thuis gekomen. Dus toen was ons gezin weer compleet. De moeilijkheid was dat mijn vader zijn pensioen hield meteen op. Dus we hadden gewoon geen cent meer. Ik weet nog goed dat mijn moeder zei van, dit is mijn laatste briefje van 50 of van 10, zei ze. Ik weet niet wat ik er verder mee moet doen. En wat dus alle Indische, wij hadden wel een volledig huis, hè? Wat alle Indische mensen hebben gedaan die niet in de kampen hebben gezeten, is gewoon alles verkocht om aan eten te kopen. En alles had waarde. Ik bedoel, een oude beddensprei,
Daar waren de islamieten erg blij om. Want als de mensen doodgingen, dan moesten ze gewikkeld worden in de witte sprei en dan begraven. Maar alles had waarde. Dat was gewoon belachelijk. Iets wat voor ons te klein was of kapot, een blouseje of zo. Wat nou, dat kon je zo verkopen. En er waren ook echt mensen, mannen, die echt de huizen rondgingen om die dingen te kopen en weer te kunnen verkopen in de kampongs. Op die manier hebben wij eigenlijk geleefd. En mijn broers, ik had dus nog twee oudere broers, Dick, die woonde in Magelang. En die werkte bij de rechtbank en die werd geïnterneerd. En dan had ik ook nog een broer die in Jember woonde, die was onderwijzer. Die werd ook geïnterneerd. En daar heb ik een zuster die is getrouwd en haar man werd geïnterneerd. Dus het waren allemaal gezinnen zonder mannen. En op de een of andere manier hebben we toen bedacht, ik weet niet wie daarmee begonnen is. Oh ja, ik had nog een zuster die werkte bij het Zendik ziekenhuis in Blora. En stuk voor stuk is iedereen naar huis gekomen. En dat was natuurlijk ook veel beter, want we zaten in ons huis, we hoefden geen huishuur te betalen. Iedereen droeg een steentje bij. En mijn zus die in Blora werd, was aptekersassistent. En die werkte bij een Deense apteker, meneer Larsen. En wat zij verdiende, dat was dus eigenlijk het basisinkomen voor ons gezin. Maar verder droeg iedereen zijn steentje bij. Dus we zijn dus begonnen met z'n vieren. En we zijn geëindigd met vier en 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 mensen. Allemaal in het kleine huis. En allemaal veel plezier met elkaar. En wat deed jij om je steentje bij te dragen? Bedienden moesten weg. Of tenminste, we hielden één wasvrouw hielden we over. En voor de rest moesten wij zorgen dat het huis schoon bleef. Dus echt huishoudelijk werk, daarvoor werden we ingezet. Je ging niet meer naar school? Nee. En herinner je nog hoe de oorlog eindigde? Oorlog eindigde. Ja, er waren al geruchten van de atoombom die gevallen was op Hiroshima. Maar dat hebben ze dus een tijdje gewoon verzwegen. Hè? Dus we hebben het niet gehoord op 15 augustus dat het gebeurde. Maar wat eigenlijk voor ons het belangrijkste was, Japan was gevallen, de oorlog was afgelopen, maar tegelijk was daar het uitroepen van Indonesië Merdeka, hè, dus onafhankelijk Indonesië. Dat is dus één geheel eigenlijk geworden. En om nou te zeggen van, we hebben echt zoals hier de bevrijding gevierd. Hè? Dat we zeggen, nou, je kan er deze komen binnen en grote feesten. Nou, nee. Want, ja, we wisten niet wat er met de anderen gebeurd was. Maar toen kreeg je dus echt de verhalen van, die is overleden, die is overleden. En daar buiten hebben ze een Indonesische opstand gehad. Nou, de mensen die daar op die suikerfabriek waren, zijn met z'n elfen allemaal afgemaakt. Dus het was allemaal heel, heel akelig. Maar wat wel plezierig was, is dat dus de mensen die dus in interneringskampen hebben gezeten, die kwamen toch successieflijk weer via het Rode Kruis weer terug. Onder andere mijn oudste broer, die dus in, ik meen dat hij in Jakarta knijp zat. Dus mijn schoonzus is daar naartoe gegaan en die heeft hem dus naar huis gehaald. He, die leefde dus nog. Dus dat was weer dat je van, nou ja, wat er met anderen gebeurd is, dat weten we nog niet. Maar in elk geval was Dick terug. Waarom
waren jullie niet in een kamp? De Japanners hadden een heel ingewikkeld systeem van wie er wel en wie er niet in kampen moesten. Ik geloof dat je in 8 groepen werd ingedeeld. Dus als je volledig Hollander was, dan echt Hollander, hè? Want Duitsers werden niet geïnterneerd en Russen en zo ook niet, hè? Dan moest je in het kamp. Maar was je nou 50%, dan, en zo zei mijn Javaanse moeder, we hoefden toch helemaal. Mijn vader was een Indo, met generaties. Wij vielen sowieso niet in een groep om geïnterneerd te worden. Maar je broer werd wel geïnterneerd. Ja, maar dat was omdat hij man was. En hij zat dus, alle mannen werden geïnterneerd. Mijn twee andere broers, Pieter en Tom, die hebben gewoon geboft. Tom was zo donker dat hij door kon gaan voor een Indonesië. Dus die bracht eten rond voor mijn tante, die dat eten leverde. En daar verdiende hij een zakcentje mee. En Pieter werkte bij vrienden van ons. Daar deed hij de boodschappen voor en een beetje ruw werk en zo. En Pieter is de hele oorlog tot aan de bevrijding vrij geweest. En Tom, die luisterde naar illegale radio van de Amerikaanse zender. Hij was dus bij een familie die Duits waren en die hadden dus die radio niet, alle radio's waren verzegeld en die hadden dus op de een of andere manier hadden die dat zegel verbroken. En hij bracht met dat eten ook nieuws rond. Toen is hij op een gegeven ogenblik verraden en toen hebben wij een hele intensieve huiszoeking gehad van Japanners en Indonesiërs. En toen is Tom meegenomen en toen is hij dus, gewoon in de gevangenis terechtgekomen en weggevoerd en we wisten dus helemaal niet waarheen. En Pieter is een reuze bofferd, want de Indonesiërs kwamen binnen voor de huiszoeking. En wij renden naar achter, hij was, ik weet niet wat hij aan het doen was, en we zeiden, God Pieter, we krijgen huiszoeking. Nou, zoals hij gekleed was, ik geloof een onderbroek en een hemd, is hij over de muur gesprongen naar goede kennissen van ons. En die is op deze manier, en de bedienden hebben het dus niet verraden. En op die manier is hij dus vrijgebleven. En in de tijd van de oorlog, jij was een meisje van een jaar of 14. Ja, 14, 15, ja. Was je bang als vrouw? Bang niet zozeer, omdat we toch in onze eigen groep leefden. Hè? En de Indonesiërs waar wij dus mee te maken hadden, de bedienden en zo, ja, dat waren gewoon mensen die we altijd al hadden gekend. En we gingen wel om, nu eindelijk, met Indonesiërs. We hebben ze heel leuk omgegaan met een groep Molukse jongeren bijvoorbeeld. En ik weet niet of je, jouw familie komt zelf uit de Molukken. Maar kijk, geef ze een gitaar, dan gaan ze om elkaar heen zitten en er wordt gezongen en er wordt gespeeld en er wordt gedanst en plezierig. Hè? En zo hebben wij dat ook met hun gedaan. Dus het was gewoon, je had een eigen groepje waar je in bewoog. En daarbuiten ging je eigenlijk niet. Dus je moest wel erg voorzichtig zijn. Maar echt bang ben ik eigenlijk pas geworden na de oorlog. Toen die Indonesiërs eigenlijk zo agressief werden. Hè? En je ontzettend moest oppassen dat je niet iets zei. Want anders zeiden ze altijd, wat zeg je? Zeg het nog eens een keer, weet je wel. En dat waren wij helemaal niet gewend. Kan je iets vertellen, nog meer vertellen over die tijd? Dus dat was heel afschuwelijk, omdat je ook die vreselijke agressie had van, terwijl wij zelf, onze familie, op de een of andere manier zijn wij zo opgevoed, dat wij dat heel gewoon vonden, dat ze
dat ze streden voor hun onafhankelijkheid. We hadden toch ook de 80-jarige oorlog gehad. Waarom zij niet? Dus wij stonden daar heel anders tegenover. Waarschijnlijk ook vanwege al die Molukse jongeren die wel degelijk wisten wat er aan de hand was. En die ons uitgelegd hebben van, nou zo zit dat, zo zit dat, zo zit dat. Hè? Dus wat dat betreft wel. Maar je moest ontzettend voorzichtig zijn om bijvoorbeeld op de passers, hè? Gewoon met de mensen die de dingen verkochten, maakte je vroeger nog wel eens een geintje mee. En dat kon je dan wel. Maar dat moest je toch maar liever niet doen. En hoe stond je tegenover die nationalistische zaak? Jijzelf? Ik heb het altijd een goede zaak gevonden. Dat ze ook vochten voor hun vrijheid. Want ik weet nog wel dat wij vlak na de oorlog luisterden naar de radio. En toen was er dus Indië moest opgebouwd worden. En we komen wel weer met voor de gezondheidszorg, met artsen en ik weet al niet. En dat we tegen elkaar zeiden, waar beginnen ze aan? Waar beginnen ze aan? Ze hebben er geen donder van begrepen wat hier eigenlijk in die 3,5 jaar bezetting gebeurd was. Hè? Dus ze moeten niet zorgen. Ja, het is natuurlijk wel fijn dat je weer goede medicijnen en zo hebt. Maar ze moeten weer niet van bovenaf zeggen van, en nou doen we dit, en nou doen we dat, nou doen we dat. Hebben we altijd met ledenogen bekeken eigenlijk, hè? En dat gebeurde dus. En ze hebben het gewoon niet begrepen. Gewoon niet begrepen wat er gebeurd was. Hoe Japan dat helemaal had voorbereid. En zo. Dat hebben ze helemaal nooit begrepen. En hoe ging het verder na de oorlog? Hoe leefden jullie toen? Na de oorlog hebben we inderdaad een periode gehad dat ze op een gegeven ogenblik dat we echt geboycott werden, duidelijk geboycott door de Indonesiërs. Dat wil zeggen, water werd afgesloten, stroom werd afgesloten, we mochten niks meer kopen. Wat ik zo even zei over die waterput, want we waren met zoveel mensen. En ik, dus we hadden geen bediende meer. We mochten ook geen bediende meer houden. Hè? Nou, ik moest dus de was doen voor zoveel mensen. En het was, op een gegeven ogenblik werd iedereen geïnterneerd. Dus alle Indische mensen, alle Hollanders die teruggekomen waren uit de kampen, die werden allemaal geïnterneerd. En dat was dezelfde wijk, interneringswijk, als bij de Japanners. En ons huis stond er middenin, dus wij hoefden niet te verhuizen. Maar ik moest dus wassen, iedere dag voor 11 mensen, maar we hadden die put. En op de een of andere manier, ik weet ook niet waarom, hadden ze een of ander kraantje bij ons over het hoofd gezien. Dus wij hadden gewoon zoet water om te drinken en wij hadden die put om te wassen en te doen. Dus alle mensen die kwamen bij ons, zo van, oma Haas, zeiden ze altijd tegen mijn moeder, oma Haas, mogen wij weer wat water halen? Ze zeiden, nou, nee, maar wat water mee, hè? Moet je om te wassen of moet je om te drinken? Dus, en je hielp elkaar. En dat beseften ze natuurlijk niet met die boycott, dat het voor de verkopers, de Indonesische verkopers, veel net zo erg was als voor ons. Ze kochten alleen maar aan de mensen die geld hadden, en dat waren de Europeanen. Dus dan kwamen ze wel eens langs, en er waren er anderen, vooral de jongeren, die letten dan vooral op van, ben je hier aan het verkopen? Nee, ik ga zo even naar de passer. Maar als ze dan niet keken of ze er niet waren, dan dokken ze hun huis binnen. En dan deden wij het zo, dat ze bijvoorbeeld, ik zal maar zeggen dat iemand twee manden met groenten had, hè. Dan kochten wij alles op. Alles wat die man had, kochten wij helemaal op. Dus hij ging met lege manden weg. En dan gingen wij, hoor.
Luister eens, we hebben nog kool. Willen jullie kool? Nou, willen jullie dit? Willen jullie dat? Zo hielp je elkaar eigenlijk. En we hadden een hele goede vriend. Dat was een Chinese tandarts. En nou, die kwam op een gegeven ogenblik. We hadden twee ingangen. Achter in het huis bij het paviljoen. En vooraan bij het platje. Ik herinner me nog. Hij kwam een keer met een vriend langs op de fiets. En hij kwam daar naar binnen rijden. Gooide twee zware tassen met allerlei rijst, weet ik het wat. Zo kwam nummer twee zijn vriend erachteraan met net zulke tassen op en weg. Nou, en dan was er iemand anders, een Indonesische kennis van ons, die dus ja, ook iets had gekocht. Dus op deze manier hielp je elkaar eigenlijk. En we hebben erg veel gehad dus en zo'n vriendschap als met Chinezen in de buurt. Het was gewoon heel plezierig. Maar niet makkelijk. Maar het waren eigenlijk beschermingskampen, hè? Ja. Zagen ja. Die kampen eruit als beschermingskampen? Ja, er was dus een hele grote hek, een ijzeren hek omheen. Zoals het dus werd het opnieuw werd het dus een kamp. En we mochten er ook niet uit. Moesten er dus in blijven. En er was heel gauw een bepaald comité om de zaken te regelen. Want de mensen konden niks kopen. Dus moest er eten of groente, alles dan, moest aangevoerd worden. En dan kreeg je dus per huisgezin wat je nodig had, hè. En nou, ik weet, mijn nichtje van mij stond altijd in de rij. Dus er kwam er iemand langs met een grote gong. Die zei van, ja, nu is er rijst te krijgen. Nou, dan ging mijn nichtje staan. En die zei, nou, ons gezin bestaat uit zoveel. Kom rijst halen. Volgende keer was het olie en de andere keer was het weer wat anders. Dus wij hebben ontzettend geboft, want het hoofd van de politie en ook het hoofd van het hele kamp, Bambang Sumadi heet die man, geloof ik, als ik me goed herinner, die had een verhouding, een relatie met een Indisch meisje. Dus hij was ons goed gezind en hij deed niet moeilijk. Als je de andere verhalen hoort van bijvoorbeeld in Surabaya, waar ze echt mensen hebben doodgeschoten en afgeslacht en zo. En in Bandung precies hetzelfde. Daar hebben wij nooit last van gehad. We hebben alleen maar erg geboft. Maar gewoon omdat hij erg Europees georiënteerd was en die verhouding had met het meisje. En hoe kwamen jullie weer uit het kamp? Dus op een gegeven ogenblik is er een overeenkomst gesloten tussen de Indonesische regering en het Internationale Rode Kruis. Want er waren over heel Java eigenlijk overal van die kampen, grotere en kleinere kampen. Je had dus een aantal steden die waren dus in handen van de Nederlanders, zou ik maar zeggen. Dat waren Batavia, Surabaya, Semarang op Java. Dat waren de havensteden. En Bandung, dat was dus een legerstad. Hè? En toen moesten wij op een gegeven ogenblik, dus vanuit Malang, van zo'n kamp in het binnenland, vervoerd worden naar een van die plaatsen. En dat gebeurde dan, ging je met de trein, moest je van Malang naar Solo, Mediava. In Solo moest je overnachten en de volgende dag vloog je van Solo naar, nou als je zei van, mijn man zit in Batavia, dan ging je naar Batavia toe. En de ander zei, nou mijn familie zit in Bandung, dan ging je naar Bandung toe. Maar wij hadden niks, hè? Mijn vader en mijn moeder en twee meisjes. Wij gingen dus naar Semarang toe. En dat was heel goed geregeld. Nu was het zo dat ook in dat Indonesische interneringskamp, zal ik maar zeggen, waren alle mannen opgepakt. Dus mijn broers Pieter en Dick, die zaten in de gevangenis. En mijn neef Karel, die zat in het marinekamp. Dat was ook zo'n speciaal kamp vooral voor jongeren.
En nou ja, er was een bepaalde regeling. De eerste die weg konden, dat waren dus man en vrouw of een hele gezin in Japanse kampen gezeten. En dan of de man in het kamp had gezeten of de vrouw in het kamp had gezeten, enzovoort, enzovoort. En de laatste, dat waren wij, dus het laatste groep eigenlijk. Want mijn vader had dus niet in een kamp gezeten. En wij hoorden dus bij de laatste, mijn broer Pieter, dus helemaal nergens in een kamp had gezeten, moest achterblijven. Want die mocht dus niet mee. En we hadden ook een familie die woonde bij ons in huis. Dan weet ik zo gauw hun achternaam niet meer. Maar dat was een vader, moeder met 3 kinderen. Een jongen van een jaar of 11. Nou, die mocht sowieso niet weg. En 2 meisjes. En toen hebben die ouders gevraagd of die 2 meisjes met ons mee mochten. Dus die zijn met ons mee geëvacueerd. En vanuit, toen wij dus in Smaring aankwamen, toen zeiden ze, ja, hoe wil je dat doen? Ik zei, nou, we hadden geen voorkeur. We moesten daar wel weg. En toen zeiden ze, nou, u woont in Malang. Ga dan maar naar Surabaya toe, want het is de dichtstbijzijnde grote stad. Wordt Malang bevrijd, dan kunnen jullie makkelijk van Surabaya naar Malang toe. Dus dat hebben we gedaan. Dus zijn we in Surabaya zijn we dus toen opgevangen. En hoe vond je dat, die reis? Het is altijd een rommelige tijd geweest, kan je je wel voorstellen. Hè? Ten eerste, je had een huis, wat neem je nou mee? Nou, kleren, schoenen, fotoalbums misschien, met oude foto's of zo. Hè? Mijn moeder, praktisch als altijd, zei, er moet altijd gekookt en gegeten worden. Dus een wajan dit en een pan dat en een soetil dat. Hè? Dus wij sjouwen. En nou ja, mijn vader die zorgde voor de papieren. En zo waren mijn ouders dus wel, en dat heb ik enorm gewaardeerd, want ze konden niks. Mijn vader was te oud, die moest alleen maar gezegd worden en dan moet je dit en dan moet je dat doen. En die hebben alles aan ons overgelaten, en mijn zusje en mij. Dus die hebben gewoon gezegd van, nou is het jullie tijd, ga je gang maar. We doen wat jullie zeggen. Dat heb ik wel heel knap gevonden hoor. Vooral mijn moeder. Heel knap gevonden. Dat die op een gegeven moment zei, ja, dan moeten jullie het maar uitzoeken, wij weten het niet meer. Dus toen hebben jullie beslist dat je naar Surabaya ging? Ja. En waar kwamen jullie toen terecht? Nou, we werden opgevangen in een school, een Mulo-school in de Mulo-straat. En daar werden we dus ondergebracht in een soort barakken. Dus alle vrouwen bij elkaar, alle mannen bij elkaar. En er was een klein hospitaaltje bij. Dus daar hebben we gewoond. En toen kwamen we tot de ontdekking dat in diezelfde straat familie van ons woonde. Dat wisten we helemaal niet. En dat was natuurlijk wel erg leuk. Want dan konden wij altijd naar hun toe om kletsje te maken of zo wat. En het was een hele, ik vond het echt een hele rommelige, maar ook een nare tijd. Want mijn vader die had zich altijd gezegd van ja, 3,5 jaar geen pensioen. Hij kon niet bij zijn spaargelden komen. Hij ergerde zich daar wezen. Heb ik me jarenlang gewerkt en waar is mijn pensioen? Nou, ik wil er achterheen. Nou, pa, ik ga wel met jou mee. Dus wij, en dan waren er alleen maar vrachtauto's. Je moest dus liften, hè? Als je dus van de ene kant naar de andere kant, dan stopten ze. Maar dan moest mijn vader wel even geholpen worden om een vrachtauto op te komen. Dus ik ging altijd met hem mee. En we gingen van het ene officiële instantie naar de andere. Eindelijk, na een dag of 3, 4, kreeg hij te horen van, meneer De Haas, maakt u zich niet ongerust. U krijgt al het geld terug. Nou, zei hij, eindelijk, hè? Gerechtigheid. Hè? Maar wij zijn dus van Semarang in de tijd met de boot overgevaren. Dat doe je dus een dag en een nacht over, naar Surabaya. En mijn vader was toen al een oude man, 72. Die had ik gevraagd of hij een hut kon krijgen. Maar dat kon niet. Dat was dus voor de zieken en voor de vrouwen. Dus ik heb geprobeerd om met een deken en alles zoveel mogelijk
goed voor hem te verzorgen. Maar toen heeft hij toch, en dat wisten wij niet, een hele gemene longontsteking opgelopen. Dus toen hij die week had rondgelopen, werd hij op een gegeven moment heel ziek, kreeg hele hoge koorts. En die dokter had toen waarschijnlijk al in de gaten dat het zou aflopen met hem. Want na 5 dagen had hij vreselijk hoge koorts weer opgenomen in het ziekenzaaltje. In die school waar we opgevangen waren. En toen is hij eigenlijk na een week overleden. En dat is, ja heel afschuwelijk. En want kijk, wij zaten dan wel in Surabaya. En wij wisten toevallig dat een van mijn zussen in Semarang woonde. Want daar hadden wij dus contact mee gehad. Maar waar de anderen waren, dat wisten we gewoon niet. We wisten niet waar Pieter konden we sowieso niet bereiken, want die zat in het binnenland. Maar waar Dikke zat en Saar en... Nou, dat wisten we gewoon niet. Dus dat hebben we dus zelf moeten afhandelen. En dat was een heel moeilijke tijd. Heel moeilijk. Want toen werd je opeens... Jij was toch eigenlijk nog wel een kind, werd je opeens een volwassene en jij moest dat regelen. Maar hij moest al begraven worden. Hadden we gelukkig een familiegraf waar hij bijgezet kon worden, mijn vader. Maar nee, het is altijd een hele nare periode geweest, ja. Hoe oud was je toen? Even kijken, dat zal dus geweest zijn in 45, hè? Eind 45. In juli 45. En ik ben van 27. Ik was nog geen 18, want in september ik was 17. Nee, was je natuurlijk al wel groot. En met alle ervaringen die je had gehad in de oorlog, was je geen kind meer. Maar helemaal zo optreden als volwassene was toch wel anders. Echt dingen regelen, hè. Er moest met pensioen van mijn moeder geregeld worden. En hoe ging dat nou? En nou ja. Dat heb jij allemaal gedaan? Ja. Herinner je nog hoe dat ging? Nou, heel vervelend. Heel akelig. Omdat mijn moeder, als ze ergens was, handtekenen. Ja, mijn moeder kan geen handtekenen. Nou, dan zet ze maar wat ze dan noemde een tjaptjempol, hè? Dus je vingerafdruk. En, dan moest jij toch maar zorgen dat het allemaal in orde kwam. Van het ene officiële bureau naar het andere officiële bureau, want we hadden niks. Dus mijn moeder moest toch wel ergens het geld vandaan halen. En mijn zusje kreeg, die had toen een cursus schoevers gedaan. Dus die is vrij gauw gaan werken. En die bracht dus wel wat geld in huis. En ik zelf heb gewerkt als in de verplegersopleiding van het Rode Kruis in Surabaya. En waar woonden jullie toen? Wij woonden toen niet meer in het kamp. Wij kwamen tot de ontdekking dat we naaste familieleden hadden die de hele oorlogstijd gewoond hadden in het huis van de dominee van de gereformeerde kerk. Maar die kwam dus terug, er kwam dus een dominee terug in die gereformeerde kerk, dus zij moesten weg. En toen hebben we besloten om zo'n huis te zoeken dat wij er met z'n allen in konden. En dat is dus gelukt. En dat was natuurlijk wel erg plezierig. Erg plezierig. Met zoveel waren... Wie waren er toen in dat huis? Even kijken hoor. Dat waren dus Miel, Bata en 3 kinderen. En dan mijn moeder. En mijn zusje en ik. Met z'n 8. Dus mijn moeder die had dus een klein garage voor zichzelf. En waar wij ook aten dan. Hè. Zij, daar sliep zij en daar aten wij. En ze kookte dus als vroeger gewoon buiten. En wij hadden een kamer in het huis zelf. En daar hebben we een hele tijd gewoond. En mijn familie woont nog steeds op hetzelfde adres. En hoe is de beslissing genomen om naar Nederland te gaan? Ik moet even vertellen dat ik dus die verpleegstersopleiding niet heb afgemaakt. Ik werkte daar en... toen zeiden ze van, je hebt een middelbare schoolopleiding, is 1,5 jaar. Normaal doet de verpleegsopleiding 3 jaar. Maar omdat ik dus geen volledige vooropleiding had, moest ik er 5 jaar over doen. En dan, 5 jaar, zeg je, wanneer ben je nog klaar, hè? En mijn moeder, die vond dat maar niks, hè, verpleegster zijn. Ze zei altijd, andere mensen de billen wassen en zo.
Ik zei, nou, ma, we doen wel iets meer dan billen wassen. Hè? Ja, maar toch. Hè? Dus die zei altijd, waarom ga je niet naar school? Ik zei, nou, tot op een gegeven moment zei ze, nou ja, ik heb dus besloten, laat ik maar weer naar school gaan. En toen was ik dus 3,5 jaar niet naar school gegaan. En toen ben ik in Surabaya op de HBS gegaan. En dat was verschrikkelijk leuk, want alle medeleerlingen, die waren allemaal. Je zat in de tweede klas, maar je was geen 14, maar je was 17. En het contact en de relaties met de leraren, dat was ook veel gezelliger. Het was meer ja, vrienden eigenlijk, dan dat je echt zo'n volwassene had en een kind. Ik heb een hele plezierige tijd gehad. En nou vind ik leren altijd wel leuk hoor. Ik vond het erg leuk om naar school te gaan. En toen ik klaar was, toen wilde ik dus graag doorstuderen. Zei mijn moeder, een taal studeren. Zei, maar dat kan helemaal niet. Waar moet je nou een taal studeren? Er is geen universiteit hier. En er is geen geld om te betalen. En toen opperde iemand. Kijk, er zijn dus beurzen. Speciaal voor mensen uit India, uit Indonesië. En dat noemden ze dus Malino-beurs. En Malino is een plaats in Celebes. En daar hebben ze dus contacten gehad, de Nederlandse regering en de Indonesiërs. En daar is dus uitgerold dat er dus voor de landskinderen, dus zowel Indonesiërs als Indische mensen, dat die dus een beurs konden krijgen om in Nederland of in Europa een studie te doen. Toen heb ik gekozen voor voor de bibliotheekopleiding. En een vriendin van mijn zus in Jakarta, die heeft mij daarbij geholpen. Dus we moesten dus een soort opstel schrijven van wat je gedaan had en waarom je dit wilde worden. En een voorwaarde was dat als je, je studeerde daar dus, en je kreeg dus een maand geld. En de jaren dat je daar gestudeerd had, moest je dus terug naar Indonesië om het land op te bouwen. En dan moest je dus in staatsdienst zijn. Als je dat had afgewerkt, dan kreeg je wel gewoon salaris hoor. Maar als je dat dus had afgewerkt, dan kon je doen wat je wou. En ik ben altijd een echte lezer geweest. En ik dacht van ja, een bibliotheek. In alle plaatsen een bibliotheek, alle scholen een bibliotheek. Ja, zo kun je die mensen echt wel. Dus ik was heel idealistisch eigenlijk bezig. Dus toen kreeg ik die beurs, die Marlene beurs. En toen ben ik op de boot, op de Sibaya, ben ik hier naar Nederland gekomen. En toen ben ik weer geboft. Want ik werd opgevangen door familie. Een tante van mij die dus ook in de Bessiaptijd, die onafhankelijkheidsstraat tijd, bij ons in huis had gewoond. Dus daar werd ik gewoon opgevangen. En dat is natuurlijk een reuze voordeel. Als je al een groepje om je heen hebt en je hebt een huis en een kamer om te slapen, je hoeft niet te gaan kijken van waar kan ik nou terecht. En ik kon dus terecht hier bij de opleiding. En dan moest je altijd een stage lopen, want je had dus één keer per week of één keer in 14 dagen moest je naar Rotterdam voor de cursus. En de rest moest je leren uit praktijkstage. En dat heb ik dus geleerd hier in Den Haag, bij de Openbare Bibliotheek. En ik kan niet anders zeggen dan dat ik een hele plezierige tijd heb gehad hier. Ja. Welk jaar ging je naar Nederland? Ik ben gegaan in 1949. Maar je bent in je eentje gegaan en je liet je familie achter. Hoe vond je dat? Nou, ik had het idee van over 2 jaar ben ik terug. Dus 2 jaar vond ik eigenlijk wel rustig, geen familie hoor, achter me aan. Maar over 2 jaar ben ik terug, dan zie ik jullie wel weer. Dus daar heb ik eigenlijk nooit de moeite in. Maar vooral ook vanwege die er hier gewoon leuk was met een tante en een nichtje van mijn leeftijd. En, nee, daar heb ik nooit gedacht van, god, mijn familie achterlaten. Je wilde dus terug? Ja, in ieder geval. In ieder geval. Ja, ja, ja. Maar dat is dus niet gelukt. Waarom niet? Eigenlijk door de politieke omstandigheden. Dus ik had mijn opleiding gedaan, dus 2 jaar. En toen wilde ik graag de voortgezette opleiding voor leidinggevende functies. Dat noemden ze directeurscursus. Wat in lang niet altijd directeur, maar goed. Dat was de naam ervoor. En toen zei ik, nou, kan ik naar die directeurscursus? En toen zeiden ze, nee,
Want er kunnen maar 12 mensen geplaatst worden. En er zijn anderen die al zo lang hebben gewacht. Dus volgend jaar kan je aan de beurt komen. En toen zei ik, ja goed, wat kan ik gaan doen? Dan kan ik in dat jaar wat ik moet overbruggen, kan ik misschien werken. Toen zeiden ze hier op het ministerie, nee. Er wordt gestudeerd, dan krijg je geld. Maar als je gaat werken, dan houdt alles op. En toen was ik dus hier in Den Haag, had ik dus ook gewerkt in de jeugdbibliotheek. En zo echt zo vreselijk zitten denken van, ja, zitten praten met Hannie Wolf, dat was het hoofd van de jeugdbibliotheek. En die zegt, Paula, je functioneert zo gezellig met die kinderen en je doet het gewoon goed. Waarom volg je in het ene jaar niet de jeugdopleiding, de jeugdbibliotheekopleiding? Dan zeg je, god, dat kan. Dus toen ben ik teruggegaan. Ik zei, ik kan het overbruggen wanneer ik de jeugdbibliotheekopleiding had. Ik werd aangenomen. En dus die studiebeurs, die ging gewoon door. En toen was het inmiddels dus 51 geworden. Ja, 49 plus 51. En toen werd in plaats van de federatieve staten, in 49 was Indonesië dus onafhankelijk geworden. Eind 49, hè. Dus toen zeiden ze, in plaats van de federatieve staat, werd het dus de eenheidsstaat Indonesië. En toen zei Indonesië, we hebben niks te maken met alles wat dus de federatieve staat met iedereen heeft afgesproken met geld. Dus toen stond ik eigenlijk van het ene moment op het andere zonder eenzaam op straat. Ja, ik had wel ietsjes gespaard, maar echt niet zo gek veel. Hè? Dus ik ging naar de directeur toe, meneer Van Zwichem, een vreselijke aardige man. En ik zei, moet u eens luisteren, ik hou op. Ik doe een snelcursus stenotypen en ik ga werken. En toen zei hij, ja, zou je dat wel doen? Je functioneert goed en we hebben mensen als jij nodig en zo. Weet je wat, we gaan samen naar het ministerie van Onderwijs. Toen zijn we inderdaad samen naar het ministerie van Onderwijs gegaan. De zaak uitgelegd. Toen zeiden ze, een beurs hebben wij niet voor je, maar je kunt een renteloos voorschot krijgen. En dus dat kan. Dus toen heb ik gezegd, ja, laat ik dat dan maar doen. Dan heb ik in ieder geval geld totdat ik die cursus heb afgemaakt. En dan kan ik geld verdienen verder. Dus het was één mogelijkheid dat ik die beurs, die Malino-beurs, kon voortzetten. Maar dan moest ik dus Indonesisch staatsburger worden. En ik wist niet wat ik moest doen. Dus ik heb mijn broer, Dick, die in Jakarta werkte, heb ik opgebeld. En toen moest je nog altijd naar het postkantoor. Hè? Je kon niet zomaar een telefoon pakken en bellen. Moest je naar het postkantoor. En echt in zijn stijl, hij zei, moet je eens luisteren. Dit zijn de voordelen op korte termijn. Dit zijn de nadelen. Hè? En dit zijn de voordelen op lange termijn. Dus ik zeg niks, jij bent volwassen, jij kiest. Mijn familie zat daar nog. Hè? En toen heb ik dus gekozen, want ik was Nederlander. Dus gewoon om Nederlander te blijven. En gelukkig maar, want successievelijk kwamen ze allemaal hier. Dus ook mijn moeder. En als ik dus voor het Indonesisch staatsburgerschap had gehad, had ik daar in mijn eentje gezeten. Dus het was een goede beslissing, ja. Ik wil even terug naar de reis. Ja. Wat nam je mee op reis? Eigenlijk alleen maar een koffer met kleren. Meer had je eigenlijk niet. We hadden geen grote hutkoffer of zo. Want ik kan me herinneren, ik geloof wel dat ik iets van foto's meegenomen heb. Maar meer ook niet. Je moest gewoon zo begrensd eigenlijk inpakken. Alleen met de hoognodige, hè, wat je mee kon nemen. Dat kon je meenemen. En het was dus een vrij volle boot. Dus wij zaten dus ook in het ruim. En ik heb dus een maand lang heb ik, het duurde inderdaad 30 dagen. Een maand lang heb ik dus geslapen in een hangmat. Dus, goed. Hè?
Je was al blij dat je kon gaan eigenlijk, hè? Maar het was geen kwestie van vliegen of zo, helemaal niet. En hoe zag die boot eruit verder? Nou, ik vond het wel een mooie boot, hoor. Het waren echt van zo'n van die grote boten die vroeger gebruikt werden om de reis van Nederland naar Indië en van Indië naar Nederland te maken. Dus hele mooie dekken. Prachtige dekken, werkelijk. Maar wij zaten dan, ja, s'avonds, s'nachts eigenlijk, we sliepen er alleen maar beneden in het ruim. Maar verder kon je overal naartoe waar je wou. Dus had je prachtige uitzichten. Alleen maar weet ik wel dat we zaten altijd aan tafel, tenminste ik zat altijd aan tafel, als de zon onderging. Dus op een gegeven ogenblik hebben we tegen een van die mensen die daar leiding hadden. Ik zei, ik wil wel de zon wel eens een keertje zien ondergaan. En dan was ik altijd te eten. Ik zie nooit een mooie zonsondergang. Ik zei, ja, we maken het wel goed, hoor. En als we langs Gibraltar gaan, dan zorgen we er wel voor. Dus toen heb ik één keer een schitterende zonsondergang gezien. En toen we het Gibraltar dus langs kwamen. Ook nog gezien. Dat was, ik vond het heel, heel bijzonder. Alleen maar ja, na 30 dagen heb je dat wel gezien, al dat water. Hè? En kende je mensen aan boord? Nee. Dus je maakte daar kennis? Ja, maar reizen alleen. Maar er waren wel jongeren. Er waren dus nog twee andere Malinobeursstudenten. En dat waren twee Javaanse, de ene was getrouwd, wat oudere vrouw, die hier opleiding deed voor KNO, kinderverzorging en opvoeding, om daar weer les te kunnen geven. En wat dat andere meisje deed, weet ik niet. Maar met z'n drieën sloten we ons dus echt bij elkaar aan. En ze waren zeeziek van het begin tot eind, dus ik heb niks anders gedaan dan gelopen met water en met eten en zo. Dat ze een klein beetje, nou, als de boot eindelijk ergens stil hield. Nou, dan zeiden we, nou, kom maar kijken. Nee hoor, we hebben geen tijd, we moeten wassen, weet je wat, zo ging dat. Maar toen heb ik ze dus leren kennen, die twee. Vreselijk aardige vrouwen, ja. En wat waren eigenlijk je verwachtingen van Nederland? Ik had geen verwachtingen. Ik was er nooit geweest. En mijn naaste familie, zou ik maar zeggen, waren ook nooit met verlof geweest. Maar ik heb die boeken van Roggeveen gelezen, hè, van Piet en Nel en zo. En toen ik hier kwam, het was helemaal niet vreemd. Je kende het gewoon. En dat is mij opgevallen, dat je door de literatuur die je erover gelezen hebt, en zelfs ook van de jeugdliteratuur eigenlijk, zoals ze dus woonden, als ze naar zijn school gingen en zo, dat je gewoon het land kende. En je sprak de taal natuurlijk, hè? Dat is natuurlijk wel heel, heel, heel belangrijk. En ook de cultuur in zoverre, wij zijn dus christelijk opgevoed, protestant. Hè? En je vond hier ook een kerk waar je naartoe ging. Dat was ook allemaal precies hetzelfde. De preek was hetzelfde. Je kon meezingen. En ook in de bibliotheek. Hè? Vooral ook in de jeugdbibliotheek. Ik zeg, oh ja, dat ken ik nog van toen ik klein was. En het was op de een of andere manier niet vreemd. Alleen maar, dus wat je kon zien, hè? Maar om nou te zeggen van de mensen begrepen jou, nee. Hoe bedoel je? Nou, een heel gek voorbeeld. Ik kwam dus 3 oktober hier aan. Ik had een week was ik thuis geweest. Ik zal maar zeggen, 10 oktober begon ik dus op de bibliotheek. Nou, kennis gemaakt met iedereen. En ja, goed. Ik had niks anders. Ik had een rok en een wollen trui. Ik geloof dat ik die zelf nog gebreid had ook. In ieder geval was het dus oktober, half oktober. En ik loop zo. Kom ik langs de jeugdbibliotheek. Langs Hannie Wolf, met wie ik later hele goede vrienden ben geworden. Die zei, haha, moet je haar eens zien. Die heeft nou een trui aan. Ik dacht, mens. Misschien niet vandaag, maar een andere keer. Dan draai ik jou je nek om. Hè? Weet jij hoe koud of ik het heb? Hè? Nou goed. Dus de rest kennis maken. En toen zei ik op een gegeven ogenblik, ik kom al die namen door elkaar. Toen zei ik, wie is toch juffrouw Wolf?
Oh, die van de jeugdbibliotheek. Ik dacht, oh, van die trui. Ja, dan moest ik de groeten doen van iemand. Dus ik... Ze zaten boven. Ik naar boven. Juffrouw Wolf, ik kom je de groeten doen van die en die. Die heb ik dus ontmoet in Jakarta. Oh, kind, wat leuk. Wat verschrikkelijk leuk. En vanaf dat moment waren we goede vrienden. Dat was veel, heel impulsief mens. Maar ik bedoel zoiets, hè. Niet even bedenken van, hey, waarom heeft ze dat nou aan? En, hè, nee, wam. En ook bijvoorbeeld, ik heb kennis gemaakt. Hij kwam heel vaak bij ons thuis. Bas heette van zijn voornaam. Bas Rietveld. En daar heb ik een hele gezellige band mee gehad. Die was een van die jongens die uitgezocht was van het leger. En die nam mij mee naar zijn familie. Hè? En die woonde ergens in Zuid-Holland, een van een klein dorp. Iedereen. Spreek je toch goed Nederlands? Wie heeft dat aan boord geleerd? Nou, vader, moeder, Paula weet veel meer van ons dan wij ooit van hun. Dus dat is heel gewoon hoor. Ze heeft een middelbare schoolopleiding gehad. Oh, en deed je dat allemaal in het Nederlands? Dat bedoel ik. Ik wil niet zeggen iedereen, maar mensen... je had natuurlijk mensen die gewoon gewend waren, hè? Of die zelf in de kolonie waren geweest. Die wisten het wel. Maar... Ook bijvoorbeeld, en dat heb ik altijd wel heel akelig gevonden. Als je dan ergens kwam, zei ze, goh, kom je uit Indië? Ja, kom uit Indië. Heb je in een kamp gezeten? Nee. Niet in een jappenkamp. Nee. Oh. Bij ons was het zo moeilijk in die hongerwinter, hè. We hebben zo'n honger gehad in die hongerwinter. Verder niet vragen van, wat heb je dan wel gedaan en wat niet gedaan en zo. Jappenkamp, dat was het. Had je dat meegemaakt, dan was het erg. Dat was bijna zo erg als van de Joden. Maar had je dat nog niet... Nou ja, dat telde je gewoon niet mee. En dat heb ik altijd gedacht van, mijn hemel. Wat voor gevoel gaf je dat? Dat is, dat, dan denk ik van, jullie zijn rijk geworden, verdorie. Van 3,5 jaar koloniale overheersing. En dan niets weten van dat land. En ook geen belangstelling hebben ervoor. Wat ik ook heel erg vond, is de mensen die kwamen dus... En die, die kwamen hier en die hadden dus niks. Zoals mijn tante en mijn oom bijvoorbeeld ook. Toen op een gegeven ogenblik, zij zaten dus bij iemand in huis, ze huurden dus kamers. En op een gegeven ogenblik konden ze in een eigen huis komen. Maar ja, je had niks. Dus je kreeg een voorschot en daar kon je dus meubels van kopen en dat, alles wat je nodig had, servies en weet ik het wat, hè. En weet ik niet of ze dat hier wel in Den Haag deden, maar in kleinere plaatsen, waar dus mensen uit Indië kwamen, werden meteen, alle prijzen gingen omhoog, want ze wisten dat ze het toch betaalden. Hè? En dan er niet bij denken dat het een voorschot was. Dus dat wat je uitgaf, moest je tot de laatste cent betalen. Nee, ze konden eraan verdienen, dus... En dat heb ik wel heel akelig gevonden, hoor. Ik wil niet zeggen dat het over de hele linie zo was. Maar één is al te veel, vind ik. Die op deze manier, en vooral in de kleinere plaatsen, duidelijk. Gewoon andere dingen. Als je dus uit Indië kwam, dan kostte het gewoon meer. En dat vond ik akelig. Maar er zijn anderen die enorm geholpen hebben. En ik kan niet anders zeggen dat mijn collega's hier van de Haagse Bibliotheek alle kanten geholpen hebben. En dat het gewoon erg plezierig was. Die stonden er ook anders tegenover. Maar ja, daar kon je ook wel meer van verwachten natuurlijk. Hè? Waarom? Waarom kon je daar meer van verwachten? Nou, die hebben verder gekeken dan hun neus. Ze hebben er misschien over gelezen. Er waren mensen... Waar ik naar de hand ook hele goede vrienden mee van geworden. Die hebben een tijdje in Indonesië gewoond. Of die waren er geboren. Die wisten in ieder geval meer. Die hadden Indische kennis. Dat vond ik altijd wel heel plezierig. Toen je hier alleen was, toen gebeurde er van alles in Indonesië. In India was het toen. Hoe onderhield je het contact? En wat vond je daarvan? Nou, ik schreef erg veel.
met mijn familie, mijn zusje en zo. Dus daar hoorden we wel het een en ander van. Vooral toen het ook moeilijker werd. Hè. Toen het ook moeilijker werd en alle Nederlanders dus weg moesten in 1954 en zo. Dus ik schreef regelmatig en ook met vrienden. Daar hoorde ik het eigenlijk van. Nou ja, en ik volgde op de voet eigenlijk alles wat over de radio kwam en enigszins over Indonesië ging. Dat volgde ik op de voet eigenlijk. Zoveel mogelijk. En wat dacht je daarvan, van die ontwikkelingen daar? Ik vond het zo jammer dat het zo gegaan was. Omdat ik altijd gedacht heb van... het is zo'n mooi land. Het is zo'n rijk land. De mensen die er wonen, het zijn plezierige mensen. Daar kun je goed mee omgaan. Waarom zo eindigen? Hè, dat heb ik altijd heel, heel jammer gevonden. Ook omdat ik vind dat Nederland met 3,5 eeuw koloniale overheersing wel iets terug kon doen. En dat is naar mijn gevoel nooit echt gebeurd. Ook bijvoorbeeld, wat ik ook heel akelig vond, de Nederlanders hadden het moeilijker. Ze zaten in kampen, die werden opgesloten of die werden in de pan gehakt of wat dan ook. Maar wat de Japanners met de Indonesiërs hebben gedaan, die Romusha's, de mensen die dan moesten werken, aan het werk werden gezet, van Java werden weggehaald, ergens in Sumatra werden ondergebracht en ik weet niet wat voor dingen moesten doen en niet genoeg eten, die zijn bij honderden, duizenden zijn die gestorven. En als de mensen dus terugkwamen uit de kampen op het station, dan werden ze opgewacht door het Rode Kruis. Dan kregen ze een pakket mee waar dus dingen in zaten die ze goed konden gebruiken. Het Rode Kruis heeft niks gedaan voor de Indonesiërs. En dat heeft me altijd heel erg gestoord. Dat wat vond ik. Ja, ik bedoel, dat heb ik altijd heel verschrikkelijk gevonden. En wat ik ook, dat heb ik, daar kun je dus als eenling, kan je daar je mening over hebben en je kan je mening uiten, hè, op deze manier, maar je kunt er zelf niks aan doen. Maar wat ik ook zelf ook heel jammer vond, is dat, als je bent per slot van rekening, was ik 19 toen ik daar wegging. Dat je zo weinig wist van de cultuur van het land waar je dus zelf geboren, waar je deel van uitmaakt. En toen dacht ik altijd, is het belachelijk gewoon. Je weet precies van de geschiedenis van Nederland, 80-jarige oorlog en Willem van Oranje en Balthasar Gerrits, je weet alles. Hè? En de Rijn komt en loopt in ons land en noem maar op. Maar wat weet je nou eigenlijk? Wat zegt het hindoeïsme jou? Weet je iets van Shiva? Weet je iets van Boeddha? Je weet het eigenlijk niet. Een taal, ja, en goed Nederlands spreken. Frans, Engels, Duits vooral. Want dan werd je... Ja, na de oorlog kregen wij dus les in Bahasa Indonesië. Hè, toen hebben we dus, daar heb ik ook eindexamen in gedaan. En dat vond ik eindelijk leerde je nou eigenlijk een taal van het land. En toen dacht ik, nou, als ik er iets aan kan doen, dan doe ik er aan. En toen ik dus 61 was, toen kon ik dus met vervroegde uittreding. En ik kreeg iets van 80% van mijn salaris. En ik verdiende behoorlijk. Dus toen heb ik gezegd van, nou, ik wil met de FUT. En dan ga ik eindelijk eens studeren. En toen ben ik dus naar Leiden gegaan. En toen heb ik talen en culturen van Indonesië gestudeerd. Eigenlijk het idee van eindelijk kan je daar nog eens iets meer van weten. Hè? Het heeft me altijd dwars gezeten. En op een gegeven moment toen bleek dat je niet meer terug kon. Ja. Wat vond je daarvan? Ik vond het aan de ene kant heel erg. Omdat je dus toch het idee had van ik moet dat land helpen opbouwen.
En aan de andere kant, mijn familie kwam allemaal hier naartoe. Zelfs mijn moeder niet. Mijn moeder ook. Omdat het pensioen van mijn vader daar niet meer werd uitbetaald. Moesten ze toch naar Nederland komen. En toen dacht ik, ja, wat heb ik daar nog te zoeken? Mijn familie waar ik om geef, die zijn allemaal hier naartoe gekomen. Dus nou ja, we zijn dan met z'n allen, moeten we er hier doorheen komen. Dus wat dat betreft dacht ik dat ik het niet gemist had. Nou, blijkt van achteraf wel natuurlijk. Hè? Ja. Het was vooral toen ik eindelijk het idee had van, nou moet ik eens een keertje terug naar Indonesië. En dat kon alleen als je dus met vakantie ging. Nou, toen ik dus de eerste keer met vakantie ging, dat was in 81. Ja, toen dacht ik van, nou ja, dit is toch mijn land. Ja, hoe of wat ook. Waarom kan je daar? Ja, ik zeg altijd van, het is net of je een jas uittrekt. Dus je weer gewoon in je kleren loopt zoals je als kind daar ook gelopen had. En de natuur, de mensen, je praat met de mensen, je verstaat ze, je begrijpt ze. En zij zijn ook open naar jou toe. En het eten, de vruchten. Ik zeg, ja, dit is het. Het is toch iets wat je niet kan uitvlakken. En dat heb ik eigenlijk echt van, je bent gewoon een mens van twee vaderlanden. Hè? Dit is, of tenminste, dit is mijn moederland dan en dit is mijn vaderland. Maar je zit tussen twee landen. En je zult zien, als je dus ook boeken leest van mensen, als ze hier zijn, dan verlangen ze naar dingen in Indonesië. Als ze daar zijn, verlangen ze naar dingen hier. Je bent toch altijd een mens van twee werelden. Maar heb je dat toen in die tijd dat je hier woonde, toen je familie hier ook was, ook zo daadwerkelijk gevoeld? Nee, ik heb het pas, ik ben het me pas echt bewust geworden toen ik daar met vakantie was geweest. En toen ik het nog eens een keertje over me heen voelde komen. En dacht ik, ja, dat is het eigenlijk. Je hebt je niet bewust, heb je het ondergaan als een gemis. Maar als je het nou tegenkomt en je ziet het weer, denk je, ja, dat is het eigenlijk. Wat er aan ontbrak. Maar ik ben gewoon te verwesterst en veel te veel gewend aan het leven hier om echt terug te kunnen gaan om daar te wonen. Dat wil niet meer. Wat bedoel je met verwesterd? Als je vergelijkt met als wij dus als ik iets wil opwarmen, dan doe ik de gaskraan open. En dan komt er gas uit. He? Als ik warm water wil worden, doe ik de rode knop om. En dan heb ik warm water. En anders neem ik koud water. Nou, de laatste vakantie dat ik daar was, dan was het van, moet u eens luisteren, tot 8 uur is er water hoor. Dus u moet een beetje vroeg opstaan en zorgen dat u genoeg water heeft voor de hele dag. He? Als we dus ergens logeerden. Nou, het eerste wat je daarin deed, dan zulke soort dingen. Dat bedoel ik met verwend. En als je naar de stad wil, dan stap ik hier op de tram en dan ben ik in de stad. Hè, dan hoef ik niet in een propvolle tram waar je helemaal niet meer in kan of zo. Hè? Of je moet met een taxi of een bedje of zo. Maar nee, te veel verwend. Dat is het gewoon. Je had niet het gevoel toen je hier was dat je heel erg moest aanpassen. Nou, jawel. Wat ik dus heel erg vond, dat waren de dichte huizen. Ik weet wel dat ik dus die vooral die eerste periode, toen het dus nog niet zo koud was, dat ik gek werd van die. Je kwam het huis binnen, deur dicht, ramen dicht, helemaal opgesloten zitten. Dat heb ik altijd heel, heel erg gevonden. Ja, dus ik wilde altijd eruit, maar dat kon dan niet. En een deur open, dat kon ik zeker in de winter niet. Ja, dus dat opgesloten zijn, dat heb ik, daar heb ik erg aan moeten wennen. Heel erg. Maar voor de rest, nee. Ja, het eten natuurlijk. Dat je niet zo makkelijk rijst at.
Terwijl ik bij mijn tante toch regelmatig rijst kreeg en Indisch eten. Maar voor de rest dat je dus nieuwe dingen die je leerde kennen. En groenten en zo wat die je daar dus niet kende. Het eten vooral. En wat ik erg vond, al die kleren over elkaar heen. Hè? Vooral 's winters. Eerst een trui en daaroverheen nog een vest en nog eens een jas aan. En dat zulke soort dingen. Dat waren de dingen waar je echt aan moest wennen. En had je het gevoel dat je anders met Indo's omging als met Totoks hier in Nederland? Ja, ik geloof het wel. Ik begreep in het begin ook niet wanneer iemand een geintje maakt. Hè? Dat is heel gek hoor. Maar als iemand bijvoorbeeld zegt van, hoeveel kost dat? Nou, voor u, omdat hij er zo leuk uitziet. En 3 gulden. Wat is dat voor flauwekul? Hij kost het ding al 3 gulden. Dat je daarna de hand merkte van, oh, die man maakt een geintje. Een kleinigheid, hè? Maar zo waren er wel meer, nooit dan een mens in de tram bijvoorbeeld. Hè? En dat je op een gegeven ogenblik door had hoe die humor in elkaar steekt. En wat wel een geintje is en wat niet een geintje is. En als je dat door hebt, ja, dan praat je anders tegen de mensen. En dat was je in Indonesië gewoon gewend, hè? Ik bedoel, je wist precies wanneer iemand een geintje maakte tegen jou, dan maakte je een geintje terug. Of zo wat, hè? Of als hij je ernstig toesprak, of die inderdaad ernstig bedoelde, of gewoon was om te plagen of zo. Dus daar moest je aan wennen, aan zulke soort dingen. Maar toen ik dat eenmaal door had, ja, dan praat je, dan werkt dat allemaal veel makkelijker. En daarom vond ik het met kinderen werken zo leuk. Want die hebben geen vooroordelen. Hè? Die zijn gewoon zoals ze zijn. En dat vond ik erg leuk hoor, altijd. Je hebt vooral met kinderen gewerkt in je werk. Ja. Vond ik inderdaad vreselijk gezellig. Nou ben ik een... Ik hou dus van lezen, maar ik hou ook van voorlezen en vooral van verhalen vertellen. En dat is dan wanneer je met kinderen werkt altijd erg belangrijk. Hè? Dat je dan. In het begin had ik dat helemaal niet door. Dus dan kwam zo'n kind bij me. Juf, ik wil een boek. Nou, dat is goed. Ken je dat? Nee. Waar gaat dat over? Oh, dat is heel mooi. En blub, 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 vertelde ik het hele boek. Hè? En dan zat hij heel netjes te luisteren. Oh, en dat, nou, dan was ik een half uur met een kind bezig. Maar die liet mij gewoon vertellen, omdat hij dat leuk vond. Hè? Dat ik het door had. Ik zei, verdorie, je laat mij maar vertellen. Jij moet lezen, jongen. Hier, alsjeblieft, ik vertel er niks over. Ik bedoel, zulke soort dingen. Dat zijn gewoon, dat zijn ze gewoon zichzelf. Nu. En ging je veel met mensen om die je nog uit Indië kende? Je familie was hier, daar ging je mee om? Ja. Ik ontdekte heel snel dat we een groepje hadden. We waren met 1, 2, 3, 4 en met mij 5. Die allemaal samen eindexamen hadden gedaan. En daar ging ik dus heel vaak mee om. En er was ook nog eentje hier met wie ik samen op school had gezeten. En ook op de HBS. En ik zocht het. En ook van heel vroeger. Mensen met wie we dus samen in het Ungarenpark hadden gewoond. En die we hier weer troffen. Daar ging ik toch altijd wel graag regelmatig mee om. Ja. Maar ik heb ook wel naar de hand ook hele goede vriendschappen gesloten. Met mensen die... Die ik dus kende van de bibliotheek, waar ik dus ook goed mee omging. Dus ik ging bijvoorbeeld de eerste keer dat ik met vakantie ging, met een groepje met wie ik dus samen in hetzelfde jaar zaten. Dus daar gingen we dus met mee op vakantie en zo. Dus dat deed ik wel, ja. En
En vertel eens verder, toen je ging Indonesische talen en culturen studeren, wat heb je daar precies gedaan? Je kunt dus kiezen. Je kunt dus kiezen van wat ze noemen echt de taalkant op, dus taalkunde. Dan moet je dus ook doorgaan met Javaans. Maar je kunt ook Indonesië. Je leert dus in ieder geval Bahasa Indonesië. Het eerste jaar moest je Javaans doen, anders dan kon je niet verder. En dan had je allerlei, bijvoorbeeld over de geschiedenis, over de islam, over het hindoeïsme, hoe zat het in Bali, en over de literatuur. Dus, maar dan kon je dus de taalkant op, maar dan ging je echt taalwetenschap doen. Maar dat heb ik dus niet voor gekozen. Ik heb dus voor Indonesische kunde gekozen, waarbij het dus meer ging over literatuur en over culturen en zo. En ik vond het een hele interessante studie. En wat ik zo grappig vond, is, ik was natuurlijk een stuk oud, ja, het konden mijn kinderen zijn, hè, de mensen die van mijn groep. Maar dat ik dat nooit zo ervaren heb, en zij ook niet. We waren gewoon allemaal studenten en we gingen op een hele plezierige manier met elkaar om. Waarom ben je die studie begonnen? Omdat ik toch ergens voelde, het is gewoon belachelijk dat je bent er geboren. Je hele familie komt er vandaan en je weet eigenlijk weet je niets. Je weet niets van de cultuur, je spreekt de taal niet. En dat heb ik altijd eigenlijk als een groot gemis gevonden. Dat zat ook wel in omdat je in het voormalige Indië moest je vooral goed Nederlands spreken om verder te kunnen. En dat was natuurlijk belangrijk. Dat je naar de hand kon studeren, dat je een goede baan kon krijgen. Maar Nederlands, dat moest je goed beheersen. Maar of je nou Javaans sprak, of Madurees, of weet ik het wat, dat was helemaal niet belangrijk. En dat heb ik eigenlijk ergens raar gevonden. Dat je dus in een land woont en omging met mensen, dat je heel gebrekkig met ze kon praten, want dat Maleis wat wij dus met de bedienden spraken, dat was gewoon op de passers spraak. Dat was eigenlijk van, wil je dat voor me doen? Wil je dat voor me halen? Wat kost dat? En kan je het brengen of moet ik het halen? He, dus allemaal hele, hele eenvoudige gesprekken. En dat heb ik altijd ergens raar gevonden. Je was 61 toen je die studie begon. Ja. En waarom ben je niet eerder met zoiets begonnen? Ja, ik ben een eenling. Dus ik moest voor mijn eigen salaris zorgen. Dat was niet, als je getrouwd bent en je hebt je kinderen, dan, ik denk dat ik dan wel anders gereageerd had. Want dan had je natuurlijk voor die kinderen moeten zorgen. Maar dat was ik niet. Ik moest gewoon mijn eigen salaris verdienen. En ik vind die regeling van de FUT vind ik nog altijd zoiets fantastisch. Dat je gewoon 80% van je salaris krijgt voor niks doen. Nou, dus, als ik toen niet gedaan had, ik het nooit meer gedaan. Ja. En je hebt een scriptie geschreven, wil je daar iets over vertellen? Hoe kwam je tot het onderwerp? Ik heb dus een scriptie geschreven over mensen buiten de Japanse kampen in Balang. Dus eigenlijk onze situatie, hè, van ons gezin. Ik kwam achter dat dus de mensen daar niks van wisten alleen, maar dat er helemaal nauwelijks literatuur over was verschenen. Dus toen ben ik gaan praten met Vincent Houben. Dat was de man die dus de geschiedenis deed. En ik zei tegen Vincent van, moet je eens luisteren. Ik zou graag mijn eindscriptie daarover willen hebben. Wat denk je ervan? En toen zei hij, doen. Want er is niks. Er is gewoon niks. Dus ik spreek van in begin 90er jaren, 91. En zei, dit is zo weinig. En er zijn hele bibliotheken van literatuur over de Japanse kampen.
De hele bibliotheken over de Duitse bezetting. Maar over de mensen die buiten de kampen zijn gebleven, daar is niks. Dus alsjeblieft. En toen moest ik dus goedkeuring hebben van professor Vasseur. Steve Vasseur. En die juichte dat ook toe. Die zei, ja, doe dat alsjeblieft. Nou, ik wist niet wat ik gedaan had. Want er was inderdaad niks. Dus toen moest ik met mijn microfoontje en mijn apparatuur, moest ik langs de verschillende mensen. Ik ben eerst bij mijn eigen familie rondgegaan. Toen heb ik gesprekken met ze gevoerd. En ik ben geen geroutineerde interviewer. Dus op een gegeven ogenblik dacht ik van, oh ja, hè, bij de volgende moet ik daaraan denken. Want toen ben ik dus gaan praten en met mijn familie en met mijn vrienden en vriendinnen. En die zeiden van, oh, je moet met die gaan praten, want die weet zoveel. Nou, dan ga je daar naartoe. En dan praat je daarmee. En dan gaan praten over, oh, maar wil je daar iets van weten? Die weet er alles van. En zo ben ik dus aan mijn achtergrond gekomen van dus van niet alleen maar van mij, maar ook van alle andere mensen die in die periode dus daar gewoond hebben. En het waren een heleboel bandjes. En toen is op een gegeven ogenblik opgericht de Stichting Mondelinge Geschiedenis van Indonesië. En die hebben dus ook allerlei interviews gehad. En toen ben ik dus gaan praten met, ik ben zelf ook geïnterviewd door de Stichting Mondelinge Geschiedenis. Maar toen ben ik naar Frieden Steylen gegaan. En toen heb ik gezegd, joh, ik heb zoveel bandjes. En mijn familie, daar wil ik wel wil ik wel bandjes van houden. Maar de anderen, die waren gewoon nodig voor mijn scriptie. Maar verder doe ik er niets mee. Mag ik ze aan jullie geven? Stellen jullie daar belang in? Dol, graag. Dus dat heb ik aan hun over. Alleen maar onder voorwaarde dat ik dus van mijn eigen familie kopieën zou krijgen. En dat is gebeurd. En waarom vond je het zo belangrijk om juist die periode van mensen buiten de kampen naar voren te halen? In de eerste plaats omdat, dat blijkt nu, mensen totaal geen idee hebben van wat was het nou voor een groep die niet in die Japanse kampen terecht was gekomen? Waren dat verraders? Werden ze samen met de Jap? Waren het Indonesiërs? Hoe zat dat nou eigenlijk? En ik heb het zo vaak moeten uitleggen dat ik dacht van ja, ik kan als het lukt, kan ik het ook wel op schrift stellen. Dus dat is eigenlijk de achtergrond ervan geweest. Om te laten zien van, er is een grote groep waar naar mijn idee nog altijd vrij weinig belangstelling voor is. Waar toch wel iets over geschreven kan worden. Dat mensen het kunnen nalezen. Hè, en nu in die Stichting Mondelinge Geschiedenis kunnen ze ook die bandjes beluisteren. Als iemand dus een studie wil maken over het een of ander, dan kan die ook die bandjes beluisteren. Die scriptie hebben jullie geschreven voor mensen die uit Indië komen of voor Hollanders? In de eerste plaats voor de mensen hier. Want de mensen die uit Indië komen, die weten het wel. Maar juist de mensen die daar niets mee te maken hebben, ook geen familie of relaties hebben met mensen uit Indië, daarvoor vond ik het gewoon nodig een keertje op schrift zou komen. Maar waarom precies vind je dat belangrijk? Waarom vind je het belangrijk dat Hollanders die geschiedenis kennen? Omdat ik nog steeds merk dat men daar zo weinig van weet. Terwijl het een hele grote groep is die waar te weinig over bekend is. Dat vind ik eigenlijk heel jammer. Heel jammer. Kan je iets vertellen over wat er uit je onderzoek is gekomen? Uit het onderzoek zelf niets. Hoewel professor Vasseur iedere keer zegt van, zou je nou niet eens een artikeltje over maken? En dan denk ik, ja, doe maar man. Hè? Daar doe ik verder. Ik heb er eigenlijk verder
weinig mee gedaan. Dus zoals het er ligt, ligt het er. Iets anders is, dat wat ik dus met mijn studie verder gedaan heb. Toen ik dus ophield met studeren, dacht ik van, oh, nou ja, ik ga naar Leiden en ik leen boeken en natuurlijk blijf ik lezen en zo. Nou, vergeet het maar, hoor. Als je dus niet echt iets, tenminste zo iemand ben ik, als je niet echt gedwongen bent om dingen te doen, dan doe je het gewoon niet. Dus dan had ik in 3-4 weken weer geen Indonesisch boek in handen gehad. Dus het glipte, ik merkte dat het dus tussen je vingers doorglipte, hè. En dat vond ik eigenlijk wel jammer, want ik had er toch 4 jaar behoorlijk hard voor gewerkt. Toen ben ik gaan praten met professor Meijer, Henk Meijer, die dus basis Indonesië geeft, vooral op de taalkant ervan. En die zei direct, weet je wat jij moet doen? Jij moet je bezighouden met de Chinees-Maleise literatuur. En dat is een literatuur, daar wordt veel te weinig aandacht aan besteed. Er wordt nagenoeg geen aandacht aan besteed. En dat is een literatuur die opgekomen is aan het eind van de 19e eeuw. Toen dus ook de pers in Indonesië kwam. En er dus boeken gedrukt konden worden daar. En dat Chinees-Maleis, dat is een spreektaal. En het bijzondere van die taal is dat er geschreven wordt in die spreektaal. En dat kun je dus vergelijken met, Amsterdams of zo. Hè? En het is niet vergelijkbaar, hoor, maar... En daar is ontzettend veel in gepubliceerd. Er zijn verhalen in verschenen, er zijn studies in verschenen, er zijn ontzettend veel romans in verschenen. Maar niemand had daar belangstelling voor, want het was wat ze noemden laag Maleis. Dus dat was, daar keek je op neer, dat kon nooit heel bijzonder zijn. Want het Nederlandse bestuur had gekozen voor het Maleis van de Rio-archipel. En ze hadden dat als gezegd van, dat wordt het Maleis. He, dat moet ook gebruikt worden voor de officiële stukken. Bij de rechtbank en noem maar op, de wetten enzovoort. En dat gebruiken we dus. En de rest telt niet mee. Dat is jarenlang zo doorgegaan. Zelfs professor Theo, die dus een heel interessante boek heeft geschreven over Indonesische literatuur, heeft dat links laten liggen, want dat telde gewoon niet mee. Totdat er een Française die dus in Indonesië gewerkt heeft, Claudine Salmon, die heeft zich daarmee bezig gehouden en die heeft een bibliografie geschreven over de verschillende mensen die daarin gepubliceerd hebben en wat er over gepubliceerd werd. En nu... Dus zei Henk van, doe me een plezier en doe daar wat mee. En dat ben ik dus gaan doen. En dat is uitgemond in, nou, echt een behoorlijke tijd echt bestuderen en kijken en lezen. En daar is nu heeft hij gezegd van, maak er een artikel over. En dat artikel dat is nu klaar. En dat heb ik dus gemaakt rond 1 speciale schrijver. Nyo Geong Seng, een man die ontzettend veel geschreven heeft. En die, dat artikel, daar moeten we nog iets mee doen. En begin mei, dan heb ik weer contact met Henk Meijer. En dan zullen we eens kijken wat we ermee kunnen doen. Dus op deze manier ben ik nog daarmee bezig. En ik vind het eigenlijk ook wel leuk, hoor. Want als ik je zeg, als je er niet mee bezig bent, het vliegt tussen je vingers weg, hè. Nou, ik denk dat we een mooi interview hebben opgenomen met jou. Wil je zelf nog iets waarvan je denkt, nou, dit is nog belangrijk om te vertellen? Nou, wat ik zo even zei, ik geloof dat het heel goed is wat jullie doen. Dat je dus van de verschillende culturen gewoon mensen laat vertellen van, hoe is het nou om hier in Nederland te komen en om in te burgeren. Hoe doe je dat? En er wordt op het ogenblik zoveel over gezegd en iedereen schreeuwt maar wat. Maar echt ermee bezig zijn en anderen laten zien van
luister nou eens naar de mensen zelf. Dat heb ik heel, heel belangrijk gevonden. En dat is ook de reden waarvan ik toen je me belde, dat ik echt dacht van, ja, dat moet je gewoon aan meedoen. Heb je het nog graag even kijken. Dank je. Heb je het gevoel dat je ingeburgerd bent? Oh ja. Ja hoor, helemaal. En waar is je thuis? Of ik me thuis voel hier? Nou, waar is jouw thuis? Mijn thuis is hier. Waarom? Ja. Ja, waarom? Ik voel me hier, op zijn Indisch gezegd, senang. Ik voel me lekker. Hè? En ja, je hebt toch altijd de andere wereld die blijft trekken. Maar ik zou niet anders kunnen wonen. Je bent zo ook geestelijk ben je ingeburgerd met alles. Ik zou nergens anders echt een plek. Trouwens, het heeft natuurlijk, om me helemaal ingeburgerd te voelen, het heeft toch wel lang geduurd. Het is niet in 1-2 jaar gebeurd. He, je moest ook je studie afmaken. Dus zeg maar, met een jaar of 10, 15, dan begin je echt te denken van ja, ik moet hier nu eenmaal zijn, maar wil ik het ook wel? He, want een zusje van mij, Suze, en haar man, die wilden dat dus niet. En die zijn geëmigreerd naar Amerika. Maar ik dacht, ik emigreren? Nou nee. Het heeft me zo moeite gekost om me hier echt thuis te voelen. Dat ik wil hier niet weg. En ik geloof dat ik ook wel goed gekozen heb. Goed zo.